Lulke boeren die hebben vanmiddag de haatingang van het provinciehuis in Ljouwert blokkeren, maar enkele biem van het Arcadia-project Bosk. De boeren die winnen bot teleursteld over het misleerde oerlis, maar steerteleden over de stikstofoonpak. Verslagjouwer Onno Valkena die is in het centrum van Ljouwert. Onno, hoe giet dat vanmiddag bij het provinciehuis? Nee, de tweebaksmerk is nou weer redelijk kalm. Maar het grootste deel van de dag stiert hier vol met trekkers, vrachtauto's. Ja, en een paar honderd boeren, sympathisanten en truckchauffeurs. En er weer argwaasie oer en weer. Argwaasie van de politiek oer de saffelste boerendemonstratie. En ik argwaasie bij de boeren ja, dat die politiek nog heel net beter naar haar hartje wil. Het oerlis tussen de boeren en de provinciale politici dat misleren dan eigenlijk. En doet de boeren de lulk weer uitkamer. Er binnen een peer daarvan op het trekker gesprongen. En die hadden bjemmen van het project Bosk stieft in de haatingang van de provinciehuis omtreuen. Ja, en die haatingang rekken daar toch blokkeren. Het ene nog het wel horen dat de dialoog misleren is. Ja, en provinciale politici die hebben grote moeite in de escalatie van het boerenoptreden. Die als juiste joen bij het huis van minister Christiane van der Wal. En ja, ze vinden eens dat die escalatie dat ophouden moet en dat de ridderlijkheid weer waarom moet. Dit gaat een kant op waar ik echt hele grote zorgen door heb. Ik krijg een oproep onder de flanken om het lucht in dat debat weer om te brengen. Zet nou dat perspectief voorop en heb het hem ook over. En neem nou even een stap te back. En wat wij nou doen, neem even alles dan van. Want in de hitte hij het klappertje zag het op en werd het eindig net in dit het weet. Wat ik echt jammer vind is dat de discussie er net echt helemaal is. De dialoog ontbreekt een beetje. Op deze manier is dat die nou opstelling is, lijkt het wel dat we geen omen kwamen staan, terwijl we juist te jaren er maar bezig waren. In de Tweede Kamer wordt morgen praat over de protesten. Daar worden de hudde acties van de oude dagen veroordelen. Maar wat hier juist jong gebeurd is, dat is onacceptabel. Onaanvaardbaar, dus dat zeker, we keuren dat net goed. We gaan ook in de rin dat er al je acties spelen. Hebben we ook waskouwen van jongens, tinkerom, dat bleef publieksvriendelijk. Vol de borgen is net maar lastig. Ook het blokkeren van de sneldiek, dat willen we net. En juist joenen, dat we wel echt een escalatie, ja, daar ben we echt net blij mee. Dat de discussie ook geen goed. De agrarische jongeren in Friesland vinden dat het geweld te vier gaat. Maar er is echt begrip. Ik snap wel heel goed de emotie in de sector. Nou, die mensen meer radeloos. Die vielen hun heel slecht. Er zit een soort woede en teleurstelling. En daar gaan mensen verschillend mee om. En sommige mensen die doen dan domme dingen. De boeren die bij het provinciehuis stingen, eerst keer dat de steerteleden een brief ondertekenen waarin zij afstand nemen van de landelijke en provinciale stikstofplan. Net één partij wil het ondertekenen. Uit zijn Forum voor Democratie en de PVV. Ik had er net niet meer direct wel aan. Ik krijg in de vergadering, dus ik heb er nog even geen tijd voor. Maar ik heb begrepen dat het boek ergens leidt. Ik zal daar erop zitten en ik zal even goed lezen wat er staat, wat ik dan onderteken. En dan verwacht ik wel dat ik dat ondertekening heb. Maar die Friesland zijn 650.000 mensen. Die vertegenwoordigen wij al, ja, de maken wij besluiten door. Die besluiten die maken wij in het democratisch bestel van het provinciehuis. Die maken we in dit huis. Net op stritten, net onder druk van mensen. Zo werkt het gewoon net. De mat alleen nog alweer praat worden, vinden alle belutsen partijen. Dat begint met dat kaartje. Zolang dat kaartje in de luchtbloot hing, maar het varen verhaal van perspectief erachter, dan hebben die boeren geen begrip. En dat geldt voor u ook net. Wij kunnen je net moeten voeten. Dat is ontoereikend. Dus daar moet gewoon eerst afstand van naam worden. En dat we dan, want we zijn in Friesland best wel op de goede waai. Maar als er dan zo'n kaartje heen komt, nou ja, dan is het draagvlak voor. Dan pikken wij dat net. En dan kunnen we daar net moeten voeten. Misschien ook wel tijd dat Rutte zich nou eens even zien liet en een rol spelen in deze discussie en dat er wel luisteren wordt. Ik denk dat het begint ook met luisteren naar de burgers, naar de boeren. Ja, actievierende boeren die wieren nou altijd welkom bij het provinciehuis. Bleef dat ik zo? Dat is een hele goede vraag. Hier bij de provincie zitten ze en ik commissaris van de Koning aan de Boksheid. Het provinciehuis is het huis voor alle Friesen. De zelfs is je welkom. Van de morgen stier de koffie bij cake, stier je kleren van de boeren.
Maar, zei de commissaris voor de Koning erbij, we moeten wel gewoon uw werkdwang kennen. Gewoon vergaderen kennen. Een kwartiertje vrij praten, vrijmaatje om te oelissen met de boeren. Dat moet altijd kennen. Maar het had wel zijn van ja, de binnengrenzen. En ik heb sterk het gevoel dat die grens van de midden wel bereikt is. We moeten het net doordruwen. Er is niks stikken hier, er is niks vernield, er is niks in bron stutsen. Maar je bent de partijen wel verschrokken van de midden. En ze binnen ontsluiten het waskorgen tot de politie. En 15 minuten later weer de Twiebaksmerk weer leeg. Wie in de boeren net uit zelfs voortgaan, dat hier dan optreden komen kennen. Toch de politie, zelfs toch de ME. En dan hier een jonker kneppelvreet en kneppel waar ze houden. Maar saf hier kan het juist net. Dank u wel, Onno Valkenaar, vanuit het centrum van Ljouwert.